Hey, welkom bij Beweeg met Bart. Voor we starten met onze dagelijkse training van slechts 10 minuutjes, wil ik er graag een leuke quote bij nemen uit de fitnesswereld, die eigenlijk ook goed van toepassing is op wat jullie elke dag doen. Je lichaam, en ook hoe je beweegt, is een weerspiegeling van je eigen levensstijl. En dat klopt, want als je veel beweegt, dan is de kans groot dat je ook goed zal kunnen bewegen. En dan zal je er waarschijnlijk ook fitter en gezonder uitzien. En op die manier wil ik jullie inspireren om elke dag minstens 10 minuten te trainen. De oefeningen die we doen zijn toegankelijk, voor iedereen haalbaar, ook als je al boven de 60 bent. Dus als jij minstens deze 10 minuten per dag doet, dan zal je voelen dat je beter kan bewegen, dat je meer energie hebt en dan zal je nog tal van andere voordelen ervaren de komende weken, maanden, maar zeker binnen x aantal jaar. We gaan erin vliegen! Proficiat dat je er vandaag weer bij bent. Zorg dat je elke dag 2 flesjes water en een stoel bij de hand hebt. Elke dag is anders, dus doe gewoon wat jij vandaag kan. Hier gaan we! En vandaag terug een aantal nieuwe oefeningen. Ook een aantal oefeningen belangrijk voor de billen. Heel belangrijk, de billen trainen. Dus we gaan rustig starten met het heffen van de knieën. Armen mag je hoog brengen. En dan mag je bij elke knie je armen naar beneden brengen. Ja. Beetje warm worden. De hartslag laten stijgen. Heel goed. Doe het rustig aan. Je mag de armen iets hoger brengen als je kan. En denk eraan, je mag elke oefening ook iets trager doen dan wat ik ze doe. Ik doe ze vrij snel. Dus als je dit tempo kan volgen, dan mag je dat gerust doen. Nog 10 seconden. Heel goed. Heel goed, hou goed je balans ook. 3, 2, 1. Oké, heel goed. Dan ga je rustig staan en je gaat je voeten een beetje openzetten. Dan gaan we 3 keer de hak van je ene voet heffen. Ja. En dan je andere voet. Ja. 3 keer. 1, 2, 3. 1, 2, 3. En als je kan, dan mag je daarbij je ellebogen achteruit trekken. Ja, 3 keer. 1, 2, 3. Heel goed. 1, 2, 3. Oké. Okay. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Heel goed. Kom maar nog 1 keer met elk been. 2, 3. En de laatste keer. 1, 2, 3. Oké. Dan neem je een beetje steun bij een muur of bij de stoel. En dan gaan we ons been gestrekt openen. Een klein beetje buigen door het been waarop je staat mag. Ja, en dan ga je daar je been heffen. Zo hoog als je kan. Ja. Zodat je goed stabiel staat. En je hoeft niet zo hoog te gaan als ik. En ook hier mag je het op je eigen ritme doen. Ja. En je spant elke keer die bil aan als je bovenaan bent. Supergoed. Kom, je doet het fantastisch. Dit soort oefeningen zijn dus heel belangrijk. Dat wordt echt onderschat bij het voorkomen van rugpijn. Onze bilspieren, en daar hebben we er verschillende van. Die hebben een hele grote invloed op rugpijn. En we gaan ondertussen wisselen naar de andere kant. Ik verplaats mijn stoel een beetje. Jij gaat gewoon naar de andere kant staan waarschijnlijk. En dan gaan we hier hetzelfde doen. Heffen en zakken. Heffen en zakken. Heel goed. Rustig aan. Dus ik zeg het vaak, die bilspieren die zijn super belangrijk. Om die sterk te houden. Ja, heel goed. Kom maar, haal het vol. Dus deze beweging heet de abductie. Ja, weg van het lichaam brengen. Van je been. Ja, nog 4. Nog 3. Nog 2. En 1.
Heel goed, dat is een vrij lange reeks dat we doen. Oké, vervolgens ga je achter je stoel staan. Ja, en maar een beetje naast je stoel gaan staan. Dus wat ga je doen? Je gaat opnieuw openstappen achter je stoel. En dan hier ga je squatten. Je komt omhoog en je stapt meteen terug. Ja? Dus openen. Hier gaan we naar beneden in een squat. En meteen terug. Ja? En nog eens. Openen. Hier naar beneden. Een squat. En je komt terug toe. Ja? Openen. En naar beneden. Heel goed, heel goed. Probeer, als je die squat doet, naar beneden een rechte rug te maken. Ja? Dus ik draai mij even zo, en mijn rug kan zien. Ik stap open, rechte rug, ga zo diep als dat je kan, en terug toe. Open, rechte rug naar beneden, en terug toe. Ga zo diep als dat je kan, maar zorg dat het niet oncomfortabel is. Je doet wat dat jij kan. We gaan er nog eentje doen, openen. We gaan naar beneden, recht en terug omhoog. Ik ga naar de andere kant. Ja. Naast de stoel is handig. Als je geen stoel nodig hebt, kan je het perfect ook zonder stoel doen. Ik ga mijn been openzetten. Ik ga neerzetten. Ik ga naar beneden en ik kom terug recht. En sluiten. Openen. Naar beneden. En rechtop. Heel goed. Kom aan, hou het vol. Heel goed. Super. We zijn super goed bezig vandaag. Kom aan. Heel goed. Oké, ga zo diep als dat je kan. En ook die squat, heel belangrijk. Ook die billen werken daar. Ja, dus die billen die hebben vandaag al een pak werk verricht. En dat moet ook, want use it or lose it. Als je ze niet gebruikt, dan worden ze zwakker. Oké. Goed, dan ga je met de benen een beetje gespreid staan. Dan ga je één hand naar boven reiken en dan je andere hand naar boven reiken. Ja. Oké. Dit mag je op je eigen tempo doen ook. Het hoeft niet heel snel te zijn. Schouderspieren werken, maar ook mobiliteit in je wervelkolom. En je mag een beetje over je hoofd reiken naar de andere kant. Super goed. Heel goed, rustig aan. Nog 10 seconden ongeveer. Ga zo ver als dat je kan. Het hoeft geen pijn te doen. Je doet het geweldig. 3, 2, en dan gaan we er de flesjes bij nemen. Oké. De flesjes die staan hopelijk nog altijd klaar. We gebruiken ze niet elke dag, maar wel vaak. Dus je hoeft ze niet ver weg te zetten. Ga een beetje leunen naar voren. Ellebogen die zijn bij je rug of hoger dan je rug. En dan ga je je armen achterwaarts strekken. Ja. Oké. Heel goed. Als het oncomfortabel is om zo te staan, dan kan je dit perfect ook op een stoel doen. Een beetje naar voren leunen. Ja, en dan op die manier de oefening gaan uitvoeren. Ja. Wie recht staat, doet gewoon voort. Wie wil zitten, die kan ook gaan zitten. Ja. De triceps, de achterkant van je bovenarm, die werkt nu. Dat is een spier met 3 hoofdjes, 3 aanhechtingen. En daardoor heet die triceps. Hè. Heel goed, 3, 2, 1 en rust. Goed, en dan gaan we de volgende oefening mag je met flesjes doen of zonder flesjes. Je gaat de flesjes voor je houden. We gaan naar daar. We gaan open en we gaan zakken. Ja. Dan gaan we terug open naar buiten. Naar voren en hier zakken. Ja, dus dan mag je kiezen. Ja, heel goed. Eigen tempo. Doe het rustig aan. Heel goed. En hier werkt vooral je grote schouderspier, de deltoideus. We gaan terug naar voren. En als je deze oefening niet met de flesjes kan, dan kan je die perfect
zonder flesjes doen. Het gewicht van je eigen armen gebruiken. Heel goed. 4, 3, 2, 1. En rust. Laatste oefening zitten we al, is voor de voorarmen. Je gaat je duim op elke vinger zetten. Ja. Ja, en nu nog eens. En even duwen bij elke vinger. Heel goed. Doe het nog één keer. Oké, en nu gaan we alle vingers gelijktijdig sluiten. Gelijktijdig sluiten, dat doen we 10 keer. Dus nog 5, 4, 3, 2, 1. En nu weer op die wijsvinger duwen. Op die middelvinger duwen. De volgende. En de ping, dat doen we nog 3, nog 2 keer. 1, 2, 3, 4. Nog eens met die wijsvinger. 1, 2, 3, 4. En nu gaan we ze nog eens alle 10 gelijktijdig sluiten. 10 keer. Ja, heel goed. Nog 5, 4, 3, 2, 1. En het zit erop. Dat heb je weer supergoed gedaan vandaag. Proficiat dat je erbij was. Als je nog niet zou geabonneerd zijn, klik dan hieronder op abonneren. En dan krijg je elke dag ook een melding dat er een nieuwe video is. Als je nog tijd hebt om iets anders te doen, een stretching bijvoorbeeld, klik dan hier. Heel goed om 2 of 3 keer per week deze stretching of een van onze andere stretchingen te doen. En dan ga je zeer snel een effect voelen op je eigen lichaam. Tot morgen!